SCCN is niet aansprakelijk voor schade die kan ontstaan door rollen van het bed, slikken van een kunstgebit, losgaan van hechtingen en het urineren in uw kleding. U bent gewaarschuwd. Is you ready? Oké. Wel, ik groet alle dekkelisten in Bintang, Bali, Aruba, Hilpsburg, Sint Maarten, Willemstad, Suffisant en Brievengat, Curaçao, Goslar in Duitsland, Tekomit, Schaaf, IJsman, Petje in Bagdad. Al die milieu-inspecteurs en dat Shaelle tegen me en een benedekelo. Mijn moeder arresteert geen kakkelakken. Dem bus, pick-up truck en taxichauffeurs. Leerkrachten, crashmedewerksters, bejaarde verzorgsters. Tekomit aan personeel in alle kleine en grote handelszaken. Dissi, na een decoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in uw EG-programma. Tapadek. En het was een feestweekend voor de feestvierenden in verband met de 42e jaardag van de Republiek Suriname. Wel, minusap hoe jij het door hebt gebracht. Was je misschien in de tuin, op het plein, of was je ook bij Adoloki Sendemo Benikongso? Want hier zijn baboko pondo dat bem saptakuta haika. Tapadek. Zo. Wel, de feestelijke activiteiten in ons district Brokopondo waren heel druk bezorgd. Trouwens, ja, in druk zal ik wel Mungo Festival of wel Aleke Roots Festival. Maar, aben de ving. Zo, luister, zie, kijk, hoor, begrijp en verstand. Wagi ben parkeer tegomit Fargo. En temtak Fargo, dat begrijpen alle garimperos waar ik bedoel. Is die laatste Texaco stop daar. Tape Sacho ni Passegue. No, im leesa tekening en Volvo Sawe taxibedrijf nog. Na Fos Idorati, voordat je komt bij die afslag. Waar je kan gaan naar Krabudoi. Waar je kan gaan naar Saravina. Isabi dat den garimperos Sabrina samen taxibedrijf. Helemaal daar tot bij White House. Waar er auto's geparkeerd. Maar in een monsenblafa satradati. Ik bedoel tegen iets van 3 uur in de ochtend. Dan was Casa El Sol bekom burningspier daarbij. Het huis van, ik denk als mijn decologische informatie correct is het huis van de dochter van de parlementariër die in vlammen was opgeraakt. Maar gelukkig, niemand is gewond geraakt. Brandweer Dorothy wel op tijd. Maar Udo Osso ben tik vlam boem snel. Oké, gelukkig geen gewonden. Lik van melden Jukbasso. Maar omtrent de feestelijkheden die bende. Dat hele meneer voor de tweede keer. Zijn er excellentie decoreer een x-aantal smadape, waaronder een voorzitter voor een stichting Makamboa. Ja, een man hebben leiding Garimpero Inatori. Penonu de conquist het aromapet. Dus ze hebben nu die aromapet gehad voor die kleine pokunokus. Ik heb het over die kleine goudzoekers. Zo. Dus daarvoor allemaal bijdragen in een geheel dat hij de hele meneer voor de tweede keer decoreer meneer Prior. Dus if je leest dat tekening en Volvo Sawe taxibedrijf. Ook toe, in een gelegenheid die dat hele meneer voor de tweede keer. Bij een viering voor de 42e jaardag voor de Republiek Suriname. Geef aan Taki en een Dokmaster. Is het vergelijkbaar? Is het een puntster? Nooit die dokking, dokafrigi. Sorry voor dokking. We na precies zei hele meneer voor de tweede keer. Dat Curtis nange aanhang. Nanga de NPS'er sabi de tapaplein. Anomie taxo. Dat zei hele meneer taxibedrijf. Maar ik denk dat dok. Tuurlijk, en if they want op dokles, moeten ze gaan bij de beste dokker die weet te dokken wanneer bel voor praat. Snap je dat? Nee, in tek dokles. Uno kan go dok zomaar, dono sap dok. Maar letang union. Hoe go dok man, zo. Jij leest dat tekening en volvo. Naar zeggen voor de president van de Republiek Suriname. Dan maar nog maar stellen voor, dat pe inbende na brokopondo dat pe adoloki. Met subari met kurtes jero met smajas. Hey, psanga kurtes jero, zo. Jij leest dat tekening en volvo. Naar zeggen
zeggen voor de president. Dat eigenlijk zij aan zij. Schouder aan schouder. Roko de voodoo, mi peking. Dus un pot uskoru ondra roko. Want met vereende krachten. Dat wel u kan poerser nang uit Adal. Dat nasa hele meneer voor de tweede keer een taxibedrijf. Waar dat is op tak den ben bij Sekadoti. Vos a hele meneer door. Ik heb het over aptheid a los toe van nasi. Zie je niet dat ze eet? Lollipops, ja zuiver. De maat bedien ook toe sekimi. Ben de voor a toespraak van de president. Maar lek van hele meneer voor de tweede keer Luciano. Bij vertrek van de president. Na precies zo je raar wat ragoe. Oh, je leest haar tekening en valvo. En uit decologische informatie. Dan maar bif baru dat pe desma wakibasu 1, 2 en 3. Te kom in desma. Sabe abstens ja die venters die waren gegaan om het een en ander aan de man te brengen. De man klagen. De man tak pa deze pot ding. Er is bijna niemand langs gekomen. Zo. Je leest haar tekening en valvo. Tapadek. En dat zijn lukupje onsmakelijk bij ROGB. Want woei, je kent er toch, directeur, woei, de man wai. Dus woei, no one wai. Oh, wai ne woei, maar woei, no one wai. Oh, lees dat tekening en valfu. Geruchten bij meku kisa idee. Dat long time ago ba, mevrouw woei, de directeur daar bij ROGB, ben die op de schopstoel, tak na goe, kom op ja. Maar nou ben koyeren wa indermeso. Dat volgens mij plotseling een briefje ben piep, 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 rewatch terug. Postbode, tjara briefje, kon afhankelijk een briefje schreef. Vertrek bakken weten we niet, maar de mensen daar zijn gekoefkaficeerd. Ze kunnen niet meer met woei. Dat tak met woei wai. Oh, voor de waarom dan? Waarom mutaties? En dat ze bezig is mutants te maken hoor. Waarom mutaties dat mensen zich moeten verplaatsen en op andere werkplekken moeten komen, worden plotseling doorgevoerd. En naar zeggen van het personeel daar is het mevrouw woei die wan mek asan wai ferry dape. En dat if mevrouw woei en mek asan wai ferry, dan mevrouw woei moest wai. Oh, dat nasa de werknemer dat geeft aan een bond CLO. Dat meneer Ronald Hoogaard, MR 414. De slapende DNA-vertegenwoordiger moest God me kipje werk vatori. Voor nono de zo snel mogelijk met spoed. Zorg ervoor dat mevrouw Woei, die de directeur dappe, wai, decologisch bekeken. En dan is bij de zondag is marktdag onderweg naar de derde rijweg Bagdad. Dat de hoogte voor een kruising naar een kernkampweg, Quattaweg. Dan met een bus voor forensics team voor de haikisi mooi boy. Politie met loeiende koeien, de sirene richting de stad met aksa. En je weet, weggebruikers die een rijbewijs hebben, rijles hebben gevolgd. En de wang sa bayarebus. Tons missie bayarebus. Koop dat boek en lees het. Dat je guasisi verleen voorrang naar verkeer met een zwaailicht. We kan een bijzonder verkeer. Maar plotseling misschien een pick-up naar recht. Nou een dribi. Tak ik voet na tjal. Met tak sade man. Die stof morgen de politie. Ja. Maar die milet op morgen bonamshi. Het was de politie die betappen de politie. Nee. De man wenka forensics busje. Voet draai mee. En is op tak mee. A decoloog. Dan leem maar pick-up gelijk voel ik precies zij gebeur in Bagdad. Wat mee bedoel. Wel ter hoogte voor domino's pizza dape. Tape sares een beetje. Nam shit dat alle voertuig van de politie. Ben Laden guasisi. En wat is er of was er aan de hand daar? We ook Jeremia. Dat de man kon vinden a gekneveld lijk voor een 75-jarige Jansson Jacobus Adrianus. Wacht. Nee, ano Jacobus. Jansen Jacobus Adrianus. Wacht, Inke ano familie Vino. Nee, ik moet even vragen. Zo. Wel, het gaat vermoedelijk hier om een toerist die in Suriname vertoefde. Deze 75-jarige man is vermoedelijk het slachtoffer geworden van een 372 een roofoverval. De man komt met aan Anushka Taekwondo. Food Candy ook to Taekwondo. Dekke Willem Singh. Daarmee bedoel ik, men trof hem gekneveld aan. En waarschijnlijk, daarmaast komt ze Fire door beroving die. Dus nou een roofmoord heeft u vol voor de ontwikkelingen. Maar dat zaak die onderzoek naar de haikisi mooi boy. Zo'n voor Herman dat voor kan Sabrina precies sang gebeur in een specifieke kwestie die. Tapadek. Wel, als je Surinamer bent en een beetje TAD, tapadek was, dan zou je deze pokoe misschien kennen. Of als je een muziekliefhebber was. Freda, die kom ik in Simoni Fortnite. Mi aksa data voor geluk one midnight. Dat je zo bakana die dat we fret one free fight. Ponita musumbla, kom ita daylight. Allo bipire I bright. So, dat is GT Connection van toen der tijd. Wel, het zal jullie misschien zijn opgevallen. Zolang we dicht bij eind van de maand zijn,
dat als je op dames app en Facebook profiel kijkt, dan zie je altijd een foto van een man. Plotseling, eind van de maand, kasserenkel. Ja, una doe zo, jullie doen het zo. Wel, lees haar tekening en Volvo. Want als social media, soms kan de asociale media toe, want raar, want om eens maar klappen krantje op het raam begin melden. Middag geloof je lees dat geval, middag wacht, die zei gebeurt precies na kwestie. Zo, wel, hoe kon je er meer? Dat was Facebook afspraak voor een ontmoeting van iemand met wie deze dame van 26 jaar al langer dan 2 jaar in contact is op social media, zou zijn geëindigd in een 2-maal verkrachting. Jong, wacht, saan? In Sernang. Ano New Delhi ude? Ano India? Mama say gebeur na kondre jongens. Zo. Isaba artist stuff toch? Ama missing wa poko you na bangarang mi ere ko bauret me go do you na doisri machine. Wel uno sabef nou een doisri machine. Maar in een specifieke kwestie dus. De dame geeft aan dat abo kom voor het eerst in contact. Nanga wa Facebook friend ving sa op 2 jaar contact nanga op social media en die authority da ama lighter vloed en pot iwan Carmelita een witgelakte auto werd zo opgehaald, maar vermoedelijk zou ze hem voor het eerst ontmoeten, want dat bij Axa Jonker heer wan sentiment wan paisandu en je ontmoet hem voor het eerst. Dus eerste keer direct kennismaking, hallo, heb je dat geld gebracht? Maar zij na kondre. Wel, hoe kon je er mee? Amarij gaat naar Kronenburgweg en tap een afgelegen gedeelte voor apassi. Alatas ref ne wakapsa, awari ne tek taxi. Dama sa haar een vuistvuurwapen, mishandelen dame en ongevraagd nakke een onderstel check op een x-aantal stoten. Jongens, zij gebeurt hier na kondre, jongens. Zo, bakarati. Damarij gaat naar een Hanneslusproject in een privéweg. Opnieuw bankstel ongevraagd tekening en Volvo Sawe taxibedrijf zou hij haar voor de 2e keer tegen haar wil weer hebben gebruikt. Zet het nou ongevraagd, jongens. Zij gebeurt die na kondre, jongens. Oh. Dus wacht, gewoon in de auto. Soms, misschien was die vrijdag zo druk dat alle groene, rode lichten, roldeuren bezet waren. Je weet maar nooit. Bakarati, dama saka dame op een kruising en dan is ze daar uitgestapt. We weten niet met of zonder dat geld, dat kunnen we niet zeker zeggen. Maar desondanks ze geen letsels had opgelopen in haar specifiek toriditie, was ze toch gestuurd voor een ondersteltje uit. Voor een medisch onderzoek. Voor als alles op zijn plaats zit. If je leest haar tekening en Volvo Sawe taxibedrijf in haar specifieke kwestie, die stok zo. Atori vreemd en raar. Na 2 jaar contact tappa FB. Eerste ontmoeting een sentiment gevraagd. En daarna ongevraagd gebanksteliseerd. If je leest haar tekening Sawe taxibedrijf. Maar dat zaak deed onderzoek voor Sabrina precies. Suma na amang die ondersteun a independent woman uit. A independent lady die zie. Want je hebt veel van die vrouwen die alleen staan, maar s'avonds niet alleen naar bed gaan. En ja, deze dame is al 4 maanden zwanger. Zal het komen door deze ene verkrachting? Jongens, je bribatori zo. De zaak is in onderzoek. Tapadek. En if je Volvo de internationale ontwikkelingen, dat je ziet dat in Zimbabwe Robert Mugabe Congo. Zo. Dus dat eerlijk kan de begin treffen bepaalde voorbereidingen. Ja, wie zal het zeggen? Maar een aartsbisschop, ik bedoel Bishop Karel Tjuni, stel one team samen, heeft een commissie in het leven geroepen, speciaal voor begeleid het 8 december proces en het traject daarna. Zo. Dus ben benieuwd of dus mijn commissie op tot taak het inrichten van de cel, het zetten van boegroes. Nee, ja man, het je plein ne frigo ben. Zo. Maar Arkisi, luister, hoor en begrijp, schrijf ze in autoritie. De commissie bestaat uit Wim Udenhout, Stanley Kemper, Stanley Raghubar Singh, Bishop Emil Rietveld, Marie Levens, je kent er die ex-buitenlands minister zo zuiver, precies. Krolus Arjosomito, Margot Waterval, Harold Rusland, misschien een connectie ook van Rusland. Ja, het zal wel moeten naar Sem Rusland uithangen. Pandit Rabinder Nandu, Hans Breveld, Robert Bipat en Pandita Susila Baldeu Malu. Zo, je leest haar tekening en Volvo Sawe taxibedrijf. Dus dat eigenlijk wat heel belangrijke taak de weg gelegd die a hele meneer voor de 2e keer zijn excellentie Daisy Redelano Bouterse in haar kwestie die zie. Omdat hij een natraject voor eigenlijk een 8 december proces moest worden begeleid en taxibedrijf Fado Zit de Sambundes naar zeggen van de
kerkelijke fors. Dan is het nimmer de bedoeling dat je a commissie die net mekaar gi ook als doorvoergesprekken naar meneer Sandeu Hira naar een comité. Nee, doe mee. Je leest haar tekeningen vol fout. Dek. En dan in een fight, social media tegen media, dan bijna je schrik. Want via social media, dan schrik je die misschien een filmpje. Want wat maar tegen me dat Arno Volvo zijn gebeurd dat in Soetoestraat. Me dat Soeto, no Chitoestraat, control Soetoestraat. Me dat maar dat vadang zo. Wel, dat pas social media. Miranda, ik, a decoloog me bedoel. Go Volvo a filmpje en luku. Dus dan wacht, maar sam precies. Misschien wat man dong naast de ijskast op het asfalt. Me dat zij gebeurd dat me luku misschien, wacht, na bad boy dat wacht, makkelijk, Mikey. Wat no, is na Bagdad. En je weet als Bagdadian, if hij sap Bagdad, hij moest sap suma Saddam toch zo. We arkisi luister hoor, kijk, begrijp en verstaan. Want tapa social media. Dan kon je me taki waman barbecue me, tak dekolo, Volvo, Paco Rabanne, Tokoboro Budur, One John Sleutel, Faka, Sabigi Fire, Daddy Murphy, Volvo, zij gebeur jong, mino bribi. Het lijkt erop dat we nu in een tijd zitten van senioren gangsters. Want nauwelijks asamsa, pe bamos, lasens refi zo dusdanig en steek wat man door aan kom sabi die faya. Natuurlijk, ja, erg zielig om dat te zien. En de eko Jeremia, tak in Bagdad, Bronx me bedoel, dat zijn konsofara, tak een straatfarmaceut, steek een John Sleutel door, om een pankas intertrade, een pit me bedoel, voor Lothar Matthäus. Oh. Hoe lees dat tekening? Hoe rea Volvo? We arkisi luister, hoor, begrijp en verstaan. Wat feiten? Tussen een zekere jong moppe. Nanga Paco eindig in Daddy Murphy. Want de bakka die Paco bij de koef kaffiseert. Steek aan man door nanga een prim. One enkel steek. Van long tot hart. Je bribator, jong. Dus na luku me luka filmpje. Met wachtie. Na Boko Haram. Nee, na Boko Meshi. Dat bij wachtie werkelijk. Na Chitoestraat asamsa. Wel, im gebereken. Tak tiuru neti. Dan Paco schreef melden en schreef aan naar derde rijweg. Dus de mensen die het niet goed begrijpen. Ja, hij heeft zichzelf aangemeld. Want ano in wat agustaat wetang. Maar ik ga dus zeep zeggen den bikel. Wat gebeurt er met die veteranen gangsters van ons jongen? De man heeft Volvo tak zowel Bamos als Paco. To Luciano naar rechtstreeks Asiana. Want dan kan hij chimplay in de Fremoro. Maar door die onderzoek. Decologisch bekeken. En social media bakka, want de invloed voor social media bijna biggie more a echte media kan de omdat de echte media slap nou zo. We lezen tekeningen en Volvo. Want wat filmpje ook toe best circulair over bijbrede. Nee, niet die pokoe van Cyril van Morlov. Want na bijbrede poti worong. Nee, bijbrede poti. Zou het zijn? No, nee, Cyril nog kan zingen zijn. Maar in een filmpje was te zien waar men aangaf dat er wormen waren in een brood van een pakje Fernandes. Kijk. Fernandes is de bakker met vele gezichten. En ze hebben laatst zo'n mooi gebouw in gebruik genomen. State of the art, helemaal technologisch bekeken. City Center Bundesliga. Dan weiger ik om te geloven dat er in die oven van Fernandes zelf, nee, dat de woorden tof man. Kijk, heb je eerlijk. If de woorden kon door een oven van Fernandes, jongens, ik heb wel gehoord van Mira Dai Brede, maar dat betekent een heel ander ding. Maar woorden in je brede, jongens, dat zijn gebeurd in een country. So, dus dat Fernandes en Mac bekend. Dat Noah één keer die poging. Voor Noah smamus proberen. Voor kon brokken de gezichten van de bakker met vele gezichten. Want op geen van die gezichten komen er wormen voor. Zo, je leest haar tekeningen en Volvo. Tapadek. Ook door social media toe. Dan was het bijna opgevallen dat er volgens mij een kleine filevorming was ontstaan daar bij Stichting Lobby. Wanda Alasma Wansabi. Ayer kondre Wansabi. So, we meisje view fire. Fire kom ook zanga aya. So. Wel, dat geerselijk bakken het incident van die buschauffeur die eigen zelfmoord had gepleegd. Dan wat toestand ben kon bostap op Facebook. Proberen, die is besmet, die is besmeten, die is min, die is plus. Dus plotseling een filevorming kon ontstaan. Maar mensen, rustig. No longo play protesteren, dat je tester. Is dat ook nog de test over een tijdje weer. En denk dat je nou dat want if je vol voor wat dat eerlijk busje komt zo. Naks tak busje komt zo. Naks kasekoloko de hele boel zo.
Je leest aantekeningen vol voor social media. Tapadek. En dan een Thai-box gala die ben gepland nog Congo-Doro, want ukoyere wegens omstandigheden. Dat volgens mij de gasten Torarica ben de onaangekondigd verrast door een Thai-box evenement sabode buiten de ring. Het leek wel op een sting ninja man, doe je ding zo. Haya hoe, haya sang. We bijna een gevecht breek uit dat op die schermutseling doet zich voor tussen de gebroeders Simpson en meneer Etienne. Ja, is van Torgoso, maar bijna staan trompanchak silak, want u hier miat nak ouders treft. Nee, stuk mensen. Ano inwa agustaat wetang, maar zoals ik de gebroeder Simpson ook ken, dat de man leggas aan bij en denk ons donjang naar een tegenpartij aan tafel. Tuurlijk, zo hoort het wat misverstand kan de. En om trom misverstand me bedoel. Je leest aantekeningen vol voor. Tapadek. En baka di uko yere tak RKBO ben teken de gimbaka had teruggedraaid. Ik bedoel, ben draai een besluit terug dat eerder was genomen en het ging om het ontslaan van enkele leerkrachten. Zo. Dus voor die mensen die Winty wilden krijgen, opspringen en sprongen. Ja, gewoon opsprongen bedoel ik. Dat ze zijn blij. Je vrouw der carrière is voorbij. Nee, u bent tegen je batak aan een inwa agustaat wetang. En nu je kon volvoeren. Dat RKBO draai aan ontslag voor een leerkrachten terug. Maar desondanks is meneer Wilgo zonder masker nog steeds niet familie van Jurgen of Dwight tevreden mee bedoel. Want aan een taxibedrijf dat hij nog steeds reikhalsen en hij maakt zijn nek langer dan het nu is om te zien wat er zal gebeuren ten aanzien van de gesprekken gevoerd tussen een Mr. Smithers, ik bedoel de vicepresident Ashwin Adin en de bond van lesbisch, de bond van leraren en als over Sansa en gebeurde bij mogelijke tuchtmaatregelen. De opkomst die leerkrachten zijn ondersteun vakbondsacties. Zo. Jugu, Kaise Forum. Ja, jugu, komen te wane in het ordisi. Maar binnenkort, dat wil Jeremia precies zei taekwondo. Tapadek. En een consumentenbond. Onder leiding van meneer Robert Alleen uit. Robert Alleen, taxibedrijf. Dat er veel meer communicatie. Dus moro communicatie. Na inasrana nasi. Ja, dat kan tapa frustratie. Moest komen te wanen. Want ten aanzien van een invoering van een BTW. Hoe meldde je misschien op de Nationale Katerdag, wanneer iedereen nog bij moet komen van het vat van gisteren. Je begrijpt wat ik bedoel, toch? Dan kan dat BTW worden onderweg. Maar naar zeggen voor meneer Robert Alleen, dan moet er wat gedaan worden aan de armoedegrens. Dat je bijna een belastingvrije schaal moet City Center Bundesliga. Dan kan iedereen wel meedoen met die BTW. Tuurlijk, alles mag graag gewoon doen mee. Tapadek. En Saritori, want Satramanting tapa diva onafhankelijkheidsdag a viering van die dat die dan waman komt sa abigi faya ukis etewa verkeersdoden autobestuurder overleed ter plekke in een frontale botsing. Asan is gebeurd na Martin Luther Kingweg en een 54-jarige automobilist Ambika Persat a Khaybar Singh Kolaslibi dape amaberei richting Paranam. Zo. Je leest aantekeningen volvoer. Dus vanuit deze plaats de nabestaanden in dit tragisch geval gecondoleerd. Is jammer. En Ator is vreemd. Zo vreemd dat volgens mij de vreemde dingendienst aan de vreemdelingen, vreemde dingendienst zich bezig gaat moeten houden met deze zaak. Want koperen buizen van kantoor Surinaamse politiebond ontvreemd. Dus kijk, nee, volg geen bakken. Koperen buizen, ja, van kantoor Surinaamse politiebond ontvreemd, want dat was mijn voerding. Je bribator, jongens. Zo. We hebben benieuwd zomaar naar de justitiële criminelen indicie. De politie maakte vrijdagmiddag een melding van inbraak op het kantoor van de Surinaamse politiebond aan de Zwartenhovenbrugstraat, hard
in de stad, jong. Hoe gebeurde dat? Taka waterleidinginstallatie, compleet koperen buizen en al, die maar ontvrienden zo. De politie is nu bezig naar de camerabeelden te kijken, voor even naar de collega of deze schrijf. Nee, ze kijken wie de daders zijn, maar ik denk scootjes op. Nee, maar me pot me aan in wat aan bedoel. Je gebruiken zou je taxibedrijf. Decologisch bekeken. Ready. Ben dat decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig, zeg, in uw AG-programma. Tabadek.